voor Johnny Eagle! Hey! Jongens. Oh, fantastisch dat je erbij binnen. Geweldig! Hey! Olé, geweldig. En Jimmy, geweldig. Olé. Hey. Fantastisch, jongens. Dat je er al je binnen. Hier, zo krijg je even mijn bril. Was de goed te passen? Ja, goed zo. Oké, jongens. Goeie jongens en famkes. Boys and girls, ladies and gentlemen, harten en paken en beppen. Al je tegen welkom bij deze speciale Chris ABD-show. En in deze speciale show binnen 2 squallen die strijden zullen om de heekste ontwelpunt. En die beide squallen, dat is de Twalhoek uit Ljout en Frensjer. En zij nemen het op in de meester Duisterhout squal uit Jesterwoorden, Heerenveen. In deze ABD-show, jongens en famkes, binnen weer 3 filmpjes. En in die 3 filmpjes wordt wat schijnlitten. En dan binnen de vragen en er binnen antwoorden. Er binnen 3 antwoorden mogelijk. A, of is het B, of is het D. Maar er is maar één goed. En wat het is. Ja, je mag goed naar het filmpje zien, even een beetje nadenken, of je mag een bakje wegen. Maar voordat we beginnen, stellen de kandidaten haarzelfs onjemmen voor. En van de Twalhoek is dit... Dirk Vonk, mijn hobby's zijn strikken sparen. Geweldig. En dit is... Ik ben Klaas Gaam en ik kom uit de Honriep en ik hou van het zwemmen. En dan had de lipjes mooi verf, of nee? Ja. Ja, ik had voor Sjoen. En dit is... Ik ben Sion en ik woon in Leeuwarden en mijn hobby is voetbal. En dat hier is hartstikke scherp. Hé hey, jongens, applaus, er is de 3 knappenkappen! En zij nemen het op in deze grote jongen en dit is... Pieter Koopmans en mijn hobby's zijn de zorgboerderij en voetballen. Geweldig, Pieter. En dit is... Ik ben Arjen en ik ben hier Vengelsoort en mijn hobby's ben op een gegeven trekkerien en op een brommer. Op een gas mee een trekkerien en dan scheuren, denk ik. Ja. Ja, hier komt dat. En jongens, en als laatste is dit. Sander. En mijn hobby's zijn tv kijken en computeren. Fantastisch, jongens. Applaus voor deze 3 knappe kappen. Jongens, wij beginnen met een mooi filmpje dat je me even goed naar zien had. En dat filmpje dat gaat over Siebe-satelliet en de hoen Chef. Ken je dat al hier wel? Ze wennen eerder midden in Friesland. En Siebe kan met zijn uitvindings oeral heen zien en met de tijdmachine ook oeral heen gaan. Maar dat dochter in het eerste filmpje nog net. Siebe en Chef binnen op het ijs. Chef, hè? Zo vroeger hingen ze het priksliedje. Maar dit is een nieuwe sport. Dit is het griepensliedje, chef. Het griepensliedje. Ze haar tonsje loeken en het slingeraapje en dat soort dingen in Friesland. Maar dan heeft hier een griepensliedje, chef. Er komt hartstikke nog wereldkampioenschap van. Hé? Hé! Ah, Siebe! Waarom ben die skiep zo reed? Ja, maar toch zal ik met de petter heen en weg ben, maar zo is het net, ja. Dat komt van de raam. Hoezo? Nou, zo, die wordt dan dutsen door de raam en dan kan ik precies zien wie er onderwest is. Waarom heeft die raam zo'n spul op? We hebben die raam gekocht van, nou zeg maar oktober en dan doen we het blasten onder de verven. En elke keer die raam er bovenop gaat, dan wordt het skiep reed en dan kunnen wij mooi zeggen, als het je werk wordt niet het dus. Dus die skiep maar een rede kont, die binnen in verwachting. Zo, precies. Zo, en die net reed is, dan krijg je geen lampjes. En weet je nou wel wanneer de lampjes geboren worden? Omdat wij begin april kunnen de eerste lampen komen. Hij stiert er maar gekleurd op, hè, de raam. Ja, letterlijk even, ja. En jou ik, hè? Ja, Nou krijg je het beste met een skiep, hè? Hè? ja, zien we. Kom, chef, verdienen we verder, joh. Hé, wat is je gezellig in het huis, net? Je, zo mooi met de kriesbeer. Kom maar even bij me. Kom maar eventjes. Zo gezellig bij al die luchtjes, chef. Heerlijk, hè?
De meesten die vinden Christiet de gezelligste tijd van het jaar, jongen. Met al die lichtjes erbij en de kerstjes en zo. En de meesten eten dan alle lekkere dingen. Dan smullen ze, chef. Dan smullen ze verzanden en hassen en knieën en bargen en alles eten ze op. Carbonaatjes en zo, chef. En ze zongen dan ik. Vrede op aarde en de dennenboom, hoe dennenboom. Oh, dennenboom, wat zijn je takken wonderschoon. En hier komt de eerste vraag. Nou, goed opletten, jongens. Let op. Ben je hier met een heel klaar voor? Kandidaten? Yes. Hier. Boer Knosten, hè? Die vertelde Siebe wat over de skip die het letter lampjes krijgen zullen. De vraag is nou, hoe heet een mansjeskip? Is dat A, een bolle? Is het B, een raam? Of is het D, een bok? Is het A, of is het B, of is het D? Ja, je hebt eerst goed nooit denken, dan moet je hem eerst denken, wat is het? A, B of D? Nou kies je hem, ja. En nou moet je hem fietsen, jongens. Fietsen. Ja, ik al weet je hem net, gewoon fietsen. Het goede antwoord is, het wie een B, want het wie een raam. Ja. Goed, jongens, de staan is 30 voor de Master Duisterhoutskwallen. En je mag dan ook maar beginnen, hè? Nou, zet hem op, hè? Daar geven we dan. Volgende vraag. In welke tijd van het jaar worden de meeste lampjes geboren? Is dat A, in een jest, als het koud is en als het hut waait? Of in de zomer, als het verschrikkelijk warm is en maar al het wol op het schip? Of is het D, in een maaitijd? Ja, is het A, of is het B, of is het... Je mag wel even nog lezen, hè? Je mag wel even praten. Wat kies je, wat kies ik? Ja, nou, laat ik dat maar kiezen. Ja, nou fietsen, Pieter. Het goede antwoord is, in de maaitijd. De eerste punten binnen er, jongens. Ja, 30, 40. Goed zo. Let goed op. Dit is alweer de laatste vraag hoe dit filmpje. Zag je dat, jongens? En wat is het makkelijk, net? Of nee? Ja, dit is wel makkelijk. Let goed op. Wat voor kleur moet ze, dat ding dat op een kop zit, hier boer Knosten op? Wie die moet ze reed? Of wie die moet ze bruin? Of wie die moet ze zwart? Is het A? Of is het... Ja! Oh, die moeten net de fietsen. Eerst kiezen. Rustig. Krijg met zwet onder achter. Ja, nou fietsen. Wat kleur hier die moet ze? Die moet ze, dat wie A, het wie een reden moet ze. Oké, jongens, het gaat heel goed. Nou krijg je een nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja, we gaan weer verder. Sjong maar weer goed naar de televisies hier in de studio. Sjong goed omheen. Ja, daar komen ze weer. Het tweede filmpje gaat nou, weer op 7 satelliet en zijn hoen chef. Een liedstykje voorleggen. Wij wien wij bleuren. Wist dat nog? Tje, de papegaaien, hè? Ja, wij wien wij bleuren, chef. Bladzijde 190. Ja, zo. Daar begint het. Papegaaien en parkieten klotteren eromheen. En in ien zie er een grote beste kapboppen het wetter uitkomen. Een scherpe snuit en ere mooi twee bultende boppen. Olé, uta, nee, ba. Olé, wee, ook baarheid hoe. De 9 zongen hadden in een tonige zang. Ze roepen op nee. Olé. Ja, daar is hem. Kom, chef. Wat is er? Kom. Ik heb wat. Er is wat op uw apparatuur. Hey, goeie. Hey. Goeie. Wat doe je nou? Ik ben mijn voeltje aan het worden. Wat jou, Joze, nou? Nou, ze mij heel graag fruit, maar natuurlijk ik graag nutten en greenvoer. En je kunt haast eraan net bedenken of ze mij het draagt. Waar komen ze bij? Deze aardappels komen uit Zuid-Amerika. Deze ben oorspronkelijk wel deze wild bij de vond. En die had tijden bij meesten in de kooi zitten. Daar wezen wij bij verschillende meesten en dat bleek een spansje te wezen en dat proberen wij nou mee te breeden.
Je bent een papegaaienfokker dus. Dat probeer je in ieder geval, ja. En mij nogal wat soorten lukt het ik inderdaad door. Jouw Jozef spraakles, logopedisch. Nee, want daar hoor ik zelf dus net zo van. Er zijn inderdaad wel papegaaien die praten, maar wij hebben hier meer om zo'n sponsje te hebben en om te breeden. En een papegaai heeft eigenlijk net te praten. Die papegaaien, die binden er haast niet meer, nou. Er zijn al wat soorten die het inderdaad haast op het punt van uitsterven staan. Tussen komen eigenlijk alle jaar uitkooien wij van mensen die het zo oorspronkelijk een keer gekocht hebben. En die het op een gegeven moment of er spijt van kregen hebben, of er op uitzoemen rekken. Die het hem dan toch kwijt worden om hier naar voren reden. En die keep je ik dan. Hoe oud kan een papegaai worden? Je kent er in ieder geval wel van uitgaan dat ze een 75 jaar oud worden kennen. Dus je keep je eigenlijk een papegaai voor het hele lip. Dat ben ik wel. Hey. Daar mag je van uitgaan. Als je een papegaai keep je, dan zit je de rest van je leven maar aan vast. Jo, moet je dit wel goed bewaken? Daar heb ik een hoon voor. Daar hebben we een Rottweiler voor. Chef, dit is een stoere beek. Hé? En dat is knap, hè? Bedankt, hè? Geen dank. Let op, nou komen de vragen. Waar komen de papegaaien? Waar komen die eens wij oorspronkelijk? Hè? Is het A, en jij goed naar mij, is het A uit Zuid-Duitsland? Of B uit Zuid-Afrika? Of is het D uit Zuid-Amerika? Zuid-Amerika. Is het A? Of is het... Ja, jongens, even denken, hè? Even denken en dan kiezen. A, B of D kiezen. Met knopje en dan fietsen. Het goede antwoord is... D, Zuid-Amerika. Jongens, daar komt er weer een vraag. Let er goed op. Dit kost in het filmpje net, maar je weet het vast wel. Wat voor kleur had de ogen van een papegaai? Wat voor kleur had die, denk je? Is het A, groen? Of is het B, net voorzitten, is het B, wit? Of is het D, bruin? Dus groen, wit of bruin. Is het A, of is het B? Of is het... Ja, even kiezen. Ja. Even, hey, net voorzitten. No. Ja, fietsen. Het goede antwoord is... Wit, dus B. Ja, ik ben witte haaien. Ik ken het niet doen, want ik ben een helemaal witte haaien. Volgende vraag. Welke kleur hier de papegaai in het filmpje die een beetje praten koeien? Wat wie die kleur? Wie dat A, beetje grijs-wit? B, groen-geel? Of D, red-groen? Is het A? Of is het D? Ja. Goed kiezen. Ja, even kiezen. En nou, fietsen. Het goede antwoord is... Het wie A, het wie grijs-wit. Ja, jongens, ik wil graag even de stand weten. En de stand is 50 voor het 12 uit Fransie eruit. En 120 voor de Master Duitsland Jongens, je krijgt alle kansen om bij te komen, hè? Ja, ik zit er net doorheen. Nu komt het derde filmpje. En het gaat weer over Siebe Satelliet en zijn hond Chef. En deze keer stapt er wel in de tijdmachine en komt er ergens in een dorpje in Friesland. Sjom maar goed. En dan komen dan de vragen. Carnaval in Nederland. Zo'n ze met carnaval in Friesland ondergaan werken. Hoe een paar weekjes in het Safia, chef. Ik skekel eens naar... Blauw Huis. Dat is Blauw Huis, ja? Nee, ze binnen net aan de gang. En om een paar weken dan is carnaval. Ik mag er maar even heen, chef. Het is vreemd, er is net hier in Blauw Huis te chef. Zo'n zit verjet en carnaval te vieren. Blauw Huis, ik kom erdoor. Welkom op uw vergadering. Dan zaten we altijd met de vergadering beginnen. Beginnen we met de binnenkomststukken. Binnenkomststukken creëren van... Hey,
We hebben 7 satelliet. Jongens, paar 7 satelliet. En 3 keer. Welkom in de Stiefkesrijk, 7 satelliet. Alaaf. Alaaf. Wat doe je me apart? Ja, maar dat is uw carnavalsgroet, 7. Waarom zit je niet gewoon goeie? Ja, maar dat jij bij het carnavalsgebeuren. Een groet onder een pet is hetzelfde als in gewone leven. Dat is mijn code hoorn juist. Mooi dag, zussen. Alaaf. Goeiedag. Wat voor veeren had jou daar op de hoed? Verzantenveer, zie je. Hoe komen jou aan verzantenveeren? Nou, wij gaan voor helemaal naar Drenthe daar. En dan scheert me een verzand. Maar nu kijken we ze in de winkel. Alaaf. Carnaval, dat is net overal, hè? Nee, dat komt omdat het een katholiek feest is. En Blauwhuis is katholiek, maar omringende dorpen jaren net al hier. En vandaar. Worden jou de nieuwe prins? Nee, dat even niet. En nu komen de vragen. In Hokkerdorp kwam Siebedel vanuit de tijdmachine. Wie het A in Reehoes, wie het B in Blauwhoes, of wie het D in Bakhuizen? Wie het A? Of wie het? Of wie het? Yay! Ja. Eerst even goed kiezen. Ja. A, B of een D. En dan fietsen. Het goede antwoord is Blauwhoes, dus het is een B. Ja, er komt weer een vraag. Next question. Wat zeggen de meesten in het filmpje als ze zien begroetje? Als ze wat ze zien bezussen, wat zeggen ze dan? Is het A, abraaf? Of is het B, alaaf? Of is het B, a goeie? Is het? Of is het? Of is het? Ja, die is makkelijk, hè? Hey, die is makkelijk, hè? Niet net zo moeilijk, wel? Ja, helemaal goed. Ja. Fietsen. Het goede antwoord is, en let goed op, daar komt de score. Het weer B, alaaf. Ja. Alle meesken van de Rier van Alve, die hier een veer opgehollen. Dat is een raar ding hier. Ja? Ja, het kamer. Lijkt het wel een kamer met wie een veer. En waar komt die veer van? Van wat voor soort voer is een veer? Is die veer van A, een papegaai? Of is die B, van een pauw? Of is die D, van een fazant? Is het A? Yay! Kom. De man had het zijn. Die had het zijn. Ja. Ja, fietsen. Het goede antwoord het weer van een fazant. Ja. Die man zei, die hak wel een sketten en dan een veer op het hoer de kleer. Jongens, wat is de uitslag? De uitslag is nota van het 1290 en ja. En van de Master Duisterhoudskwallen 190. Jongens, je krijgt nog haast een dubbele punten. Ja? Dus net 10 per antwoord, maar 20. Dus je kent dan makkelijk inhalen. Maar voordat we verder gaan, komt hier de hele speciale gast van deze ABD Christshow. Jongens, applaus voor de gast daarin. Ja! Oh, mooi derde steden. Is dit een verrassing of is dit net een verrassing, jongens? Kan je daar wel in komen? Je mag wel ietsje naar mij toe komen. Meneer Kriesman, geweldig dat jullie even tijd hebben op deze bijzondere Christjoen om even bij u te komen.
Graag dien. Graag dien? Ja, graag dien. Ja. Het weer wel een koude rit. Ja, Het weer, ik moest uit Boston komen. La een meter sneeuw. Boston is heel naar Amerika. Ja, en toen we de Noordpool. Je naar Ljouwert. En is het zo, er is een van de kandidaten die vindt het zo mooi op zijn gastrekker te vliegen. Hij heeft ook een gastrekker van de slieden? Nee, rendieren. Rendieren? Loekbeesten. Wat voor beesten binnen het rendieren? Nou, die komen daar uit Noord-Lapland. Ja? En hebben lange skonken en een soort loeken en mijn tegensterk. Zo. Ja, en die hebben mij gebracht. Nou, dat is fantastisch. Michael, je lijkt je wel een beetje op Sinterklaas. Ben je een broers van elkaar of net? Nee, echt net. 4 neven. 4 neven? 4 neven. Dus wel een beetje familie. Ja, een beetje. Heel, zo'n beetje. En wat is nou het verschil tussen een Christman en een Sinterklaas? Ja, nou dat is een heel verhaal. Sinterklaas, wie hier in Europa. En vanuit Europa gingen mensen te wijnen naar Amerika. En die namen Sinterklaas mee. En in Lapland wie de groene Christman. Coca-Cola had hem reed maken. En zo ben ik daar kom. Ja. En je gaat nou bij alle banden en alle meesten langs? En wat ze leven en al, ja. Hoor net. En ben dit een leef? Toch, dat wel. Ja, ben je wel leef? Toch, dat wel. Ja. Meneer de Christman, wij wonen graag trok aan de show, want nog met ze vragen stellen oer jou. Hoe mij? Ja, en oer jou, wat je wel in doet. Blinden. Jo, maar zo'n je daar wel even steen willen zo lang. Ja, dat wil ik doen. Dan kan je heel even goed opletten op de vragen waar goed bent. Correct. Ja, jongens, even een applausje voor de Christman! Joho! Ja, dat weet je al. Jongens, je kan nou dubbele punten krijgen. Hè? Voor elk goed antwoord krijg je dubbele punten. Let op. Wat roept de Christman meestal als er ergens komt? Roept er dan A, hi. Of hij roept B, ha. Of hij roept D, ho. Is het A? Of is het... Ja, goed nooit dingen, jongens. Je hebt het jerk, dit is een makkie. Oh, net de hut fietsen, want ons vlucht eruit. Ja, nou fietsen. Het goede antwoord is vanzelf. Ho. Ja, toch? Ja. Het goede antwoord is D. De volgende vraag. We hadden er even over gaan met de Christman. Hokkerbisten had de Christman van de slieden. Binnen het A, hoen. B, rendieren. Of D, hinders. Net voor ze. Is het A? Of is het B? Of is het D? Hoen, rendieren of hinders. Ja. En ook hier zijn fietsen. Ja, het goede antwoord is rendieren, dus het is B. Maar de B van Christman. Dan gaan we naar de volgende vraag. Laatste vraag. Hier hoor. Let goed op. De Christman had maar Christiet te maken. Ook hokker 2 dagen is het als Christiet bij u. Dit is een hele moeilijke, hè? Let op. Is het A, 23 en 24 december? Of is het B, 24 en 24 december? Of is het D, 24 en 26 december? Dus is het... Of is het... Ja, nou fietsen, jongens. Olé. Het goede antwoord is vanzelfs. Het is op 24 en 26 december, dus het is D. De D van Dirk. Jongens, dit weer de laatste vraag. Ik ken er niet aan. Het weer de allerlaatste vraag. En de einduitslag die is dus 190 voor het 12. Maar de winnaar is deze keer de Master Duisterhoutspallen met 110 punten. Ja, 110 punten. Jongens, lokweeske, geweldig. Christman, geweldig dat jullie winnen. Ik wens jou een enorme goede reis. Waarom? Jongens, je krijgt nog een lieds cadeautje. Dags, Jim, spietig. Je moet een hartwoen, hè? En Jim, jongens, geweldig dat je het doen, hè? Lokweeske en lokweeske. Hier zijn de pakjes. Hier zijn de pakjes. Oh, de Christman had pakjes. Had ze dat echt verzinnen? Ik dacht het wel. Ja, geweldig. Ik dacht het wel. Nou, jongens, zullen we eens even zeggen wat erin zit?
Je krijgt alle jaar een prachtig pakje van de Kriesman. Van je hem alle jaren straks in. Van je hem alle jaren. Alle jaren. Ik wens je thuis nog goede Kriesdagen. En we binnen er vanzelf weer mooi een volgende ABD-show in januari. 20 januari. Otjen! Applaus! Jongens, je krijgt een kaart. Een kaart. Waar wil een kaart hebben? Waar wil een kaart hebben? Jongen, even een pakje natuurlijk. Ja. Waar wil je nu delen? Je krijgt de kaart. Net dringen, jongens. Hallo, ik had de bril. Ja, hé, bedankt. Hij had de bril. Fantastisch, jongens. Joho, joho, joho. Johnny, Eagle. Alsjeblieft, jongen. Geweldig. Hé, verkeerd op. Hier komt het. Ja, die is van de gerustste man van het spul. Ja, je krijgt al jongens. Ik sla echt naar die hoor, hè.